Hallo, ik ben Dorothee Olthoek van Pre, Archeologie en Educatie. Ik hou me veel bezig met oude technieken en vandaag laat ik zien hoe je een trechterbeker kan maken. Wat heb je nodig voor een trechterbeker? Klei natuurlijk, om te beginnen. Echte trechterbeker pottenbakkers groeven die zelf uit de grond en mageren hem met granietgruis. Maar dat is heel veel werk, dus ik gebruik even klei uit de winkel met fijne chamot. Een plankje is een handig ding om hem op te zetten, dat hij niet vastplakt aan je ondergrond. Een meetlat, als je heel precies wil werken, omdat je echt een vondst wil namaken, kan je de wanddikte meten. Een schraper om de wanden netjes te maken. Een gewijpuntje voor de versiering. Scherpe vuurstenen om overtollige klei weg te snijden. Gladde stenen om te polijsten. Vakliteratuur natuurlijk, want hoe ziet zo'n ding er eigenlijk uit? Een darmdraadje om de klei mee te snijden. En een bakje water voor de mooie afwerking. Er zijn verschillende manieren hoe je een pot kan opbouwen. Archeologen hebben goed gekeken naar de scherven van kapotte trechterbekers en daar hebben ze aan kunnen zien dat trechterbekers in rolletjes zijn opgebouwd. Dus dat ga ik ook doen. Om te beginnen een stuk klei afsnijden met mijn darmdraadje. En dan ga ik daar lekker mee smijten. Ik maak de bodem van een bolletje klei. Dan rol ik een lange slang van klei. Voor de potwand. Als je dit recht op elkaar legt, dan gaat je pot ook recht omhoog. Als jullie een beetje naar buiten gaat, zoals bij de onderkant van een trechterbeker, dan moet je je rolletjes een beetje naar buiten leggen. Het kan ook rolletje voor rolletje, maar ik hou wel van een beetje opschieten. Ik doe gewoon een hele spiraal. Hoe die trechterbekerluidjes dat deden, dat weten we niet. Nou, dan is het belangrijk om die rolletjes klei goed aan elkaar vast te maken. En aan de trechterbekerscherven kan je zien dat ze aan de binnenkant de klei naar beneden hebben gesmeerd. En aan de buitenkant naar boven. Nou, hoe krijg je de vorm erin? Je gaat knijpen. Met je duimen aan één kant en je vingers aan de andere kant. En als je je duimen naar elkaar toe beweegt, dan wordt de klei kleiner en wordt het dus strakker. Terwijl als je de duimen uit elkaar beweegt, dan wordt je potje wijer. Dus op die manier kan je de vorm beïnvloeden. Om de vorm echt helemaal goed te krijgen, kan je een hulpmiddel gebruiken. Dan kan je een malletje uitknippen. En dan kan je heel goed zo'n archeologische publicatie gebruiken, waar de potjes netjes op schaal getekend zijn. Die knip je uit en dan kan je zo helemaal kijken of je vorm al een beetje oké is. Om de buitenkant nog netter te krijgen, kan je hem een beetje schrapen. En om te zorgen dat je rechter straks een beetje rechter opkomt,
kan je overtollige klei aan de bovenkant wegsnijden. En als je onderkantje dan naar je zin is, dan laat je hem een dagje drogen, dat hij wat steviger wordt. Want als je hier nu gelijk de trechter bovenop zou maken, dan heb je kans dat hij in elkaar zakt, omdat de klei zo zacht is. Nou, de onderkant heeft een dagje staan drogen, dus nu kunnen we de bovenkant opmaken, de trechter. Dus dat gaat ook weer met rolletjes. En omdat de trechter naar buiten moet, leg ik de rolletjes weer schuin naar buiten op elkaar. Als de vorm naar je zin is het tijd voor de randafwerking. Dat vind ik zelf het lastigste, want hij is nu heel hobbeldi-bobbeldi en moet wat rechter worden. Dus je kan overtollige klei afsnijden. En dan met natte vingers je rand fatsoeneren. Dat is eigenlijk het enige moment dat je dat water echt nodig hebt. En waar je rand te laag is, knijp je hem voorzichtig omhoog. Trechterbeker aardewerk werd mooi versierd. Ik gebruik daarvoor een gewijpuntje. Kan ook met een bot of misschien wel met een veer van een vogel, wie weet. Als je dit in verse klei doet, dan zie je dat er van die ribbeltjes en hobbeltjes ontstaan. Die zien we niet aan de echte Trechterbekers. Dus daar kunnen we aan zien dat die Trechterbeker pottenbakkers hun potten eerst lieten drogen voordat ze gingen versieren. En niet tot ze helemaal keihard waren natuurlijk, maar leerhard. Dus dan kan je er nog wel in krassen, maar krijg je niet dit soort fluwels. De laatste stap is polijsten. Je zou denken, misschien deden ze dat voor het versieren, maar polijsten moet met nog drogere klei, dus dan is het te hard voor de versieringen in te krassen. Voor het polijsten gebruik je een hele gladde steen. Daar mag geen gaatje, deukje, haakje of wat dan ook aan zitten, want dan krijg je krassen in je pot. En daarmee wrijf je over je gedroogde pot heen. Wel een beetje voorzichtig, want de pot is heel breekbaar nu. Als je potje klaar is, helemaal mooi versierd en gepolijst, dan moet hij nog minstens 2 weken drogen voordat je hem kan bakken. Zodat hij echt goed gedroogd is. Anders heb je kans dat hij uit elkaar barst bij het bakken.